Dit is een opzette oele, een goudoele. En ijs is het voorspietig dat die opzet is, want nou kan ik je met het bijzondere van de oele net zien litten. Wat is dan het bijzondere dat je toen litten wordt? Nou, een oele heeft hele bijzondere egen. Als nou een meisje heeft, die kan met zijn egen van links naar rug zien, zonder ijs de holle te bewegen. En een oele die heeft de egen die in de holle zitten en die moet zijn hele kop draaien. Die kan zijn kop wel 270 graden draaien. En ik ken dat ik even zien let. Ik heb een hele mooie bril meenam. Ik zal hem even opzetten. Leuk, hè? Nou, als die oele nou zien wil, bijvoorbeeld naar links, dan moet hij zijn hele holle omdraaien. En als hij naar rug zien wil, ik. En hij kan nog volle verder draaien. Hij kan wel 270 graden draaien. Nou heb ik wel eens gehad dat oelen heel scherp zien kunnen. Ja, oelen die kan 's nachts heel goed zien, omdat ze 's nachts jagen. Dan zie je ze bijvoorbeeld moezen en zo op een groen en dan kan ze heel goed en heel scherp zien. Oelen kom ik best wel vaak voor in volksverhalen en in films en zo. Ja, dat klopt. Oelen die zijn eigenlijk een beetje geheimzinnig, want ze leven natuurlijk 's nachts en hoe die sliepen ze. Dus ze worden vaak gebruikt inderdaad in volksverhalen en in films. Nou, je kent waarschijnlijk al je wel Harry Potter en daar komt Hedwig in voor. En nou ja, je hebt bijvoorbeeld meneer de Uil in de Fabeltjeskrant. En ja, in volle meer verhalen worden oelen gebruikt. En net alleen nog omdat ze geheimzinnig binnen, maar ook omdat ze vaak heel wies binnen. Dus je ziet er ook heel wies uit. Als deze oelen sa's besjust, dan ja, daarom gebruiken ze dus ook wel voor televisie en voor films.